Ik ben regelmatig bezig met muziek aan het opscharrelen. En daar weer wat meer de achtergrond steeds van. Wat er voor genres zijn en wat er... Ja, Beyoncé, daar ben ik echt ook een hele grote fan van. Je kan daar wel zien dat er een poster staat. Had je mogen zien. Het is echt een hele uitkomst dat ik nou ook internet heb en dat ik met mensen die ik ken ook contacten kan leggen. Ja, je bent wel blij met die computer, hè? Ja, nu wel. Ja. Het geeft me een heleboel ontspanning. Jo zitten zij heel vaak met Theo op Skype. Wat vind je zo handig en mooi, hoor? Nou, het bijzondere is dat je zo direct contact hebt en dat het bijna voelt alsof je bij elkaar op bezoek bent. Want als Theo en ik zo zitten te praten, dan zitten we niet met zo'n ding aan ons oor, maar eigenlijk gewoon zo voor de computer. En soms doe ik dan ondertussen even een kop koffie zetten of Theo die pakt even een cd'tje erbij en laat wat horen. Het is William die het fjouwerlien er alles aan docht om internet te regelen van zijn broer Theo, die bij Talent wennet. Maar het kwam niet zo snel van de grond. En toen was ik een beetje ongeduldig. En toen zei ik, voor Theo is het zo belangrijk, omdat hij zo'n belangstelling heeft voor allerlei dingen die hij juist op internet in zijn vrije tijd daar heel goed mee kan vullen. Kunnen we niet gewoon beginnen? En Talent zei toen, we werken eraan mee, begin maar en laat maar eens zien hoe het werkt. Het vriend al hier heel goed. Al gauw kunnen oren bewennen zien Stiens ik het net op. Ze worden goed begeleid en veiligte, want dus koel je ik gevaren op internet. Een virus die rennen kist, de spammail die krijgt, de spultjes best veel betalen maar als dat toch problemen krijgt. Ja, en dan kun je contacten krijgen met mensen wat jou net hast. Dus de gevaren zijn divers. Talent regelt internet voor cliënten die ter verlet van haar, want waar kun je het daar nog zonder? Als ik aan het internetten ben, dan verveel ik me geen moment.